Iedere week in Zomerradio. Kans op cash. Wie wint de Zomerradio Zomerquiz? Ja, de Zomerradio Zomerquiz. Dus iedere week maken ze kans op €50. Maar dat mag wel helemaal goed. Want door gewoon die €50 ik nog voor de pot in. Dus ze kunnen de pot oprinnen naar een peer €100. Dus we hopen dat dat goed gaat. Gaat ze zet die jongen del. De Zomerradio Zomerquiz. We stellen je om en om een vraag. Dat zijn vragen over wat is Friesland. Dat zijn vragen over sport uit wat is Friesland. En er zitten muziekfragmenten tussen. En dan is het eigenlijk gewoon waar gaat de meeste vragen goed. En die gaat mij de eeuwige roem natuurlijk naar hoe staat. Daar komt het eigenlijk op del. Oké. Gelukkig ben ik blond. 3,5 minuut. Wat? Afgezet gelukkig. Gelukkig ben ik blond. Ik hoef dat net uit te lezen dat ik het net Ik ga het zelf doen. Is het duidelijk? Ja, komt het Ja, goed? ja. Ja, oké. Waar wil we beginnen eigenlijk? Gaat ze door als heren bepaald dat even? De dames. Ja, heel goed. Dames beginnen. De Zomerradio Maar de Zomerquiz. muziekfragment is weer geen cocktail voor, dus die is bij. Die haast aan al even nodig, want dan is juist de muziek net en dan is de vraag sowieso kwijt. Van hand even. Ja. Ik heb je beide. Ja, nee, dat helpt jongen. Dat geeft piep. Oh, dit goed. We gaan nog 3 minuten voor de hele uitzending. Nou goed. Mag ik hem even naar stemmen in mijn... Nee, dat is wel goed. Ja, maar Ja. die jongen was vaker wat. dus Goed, dat maakt de niks. dames die gaan dus beginnen. En ik hoop dat je hem deze weten, want dat wordt wel even een trucje. Vraag 1. De eerste vraag die voor Jim is. Aron de Waasje vierde het ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum een jubileum. Hoe lang bestaat dat ziekenhuis? Dat is de vraag. Hij wil lezen? Ja? Ik ben er geboren, dus het is heel veel van Joontje Santen. Oh, dat heb ik verteld. Ik wil het nou weten. 50 jaar. 50 jaar. Is niet goed. Lange? Santen? Dan had Gaatse en Jaap de kans om te stellen. Wat is het goede antwoord? Pak hem, pak ze, kom op! 60 hier. Ja! Ja! Zeker goed, zeker goed. Als een moker slag. Ja, 1-0 dus voor Jim. En dan komt ik nog je eigen vraag. Wij hebben een van onze verslagjouwers, die heet Zaken Beerstra, die wie aan de week ek jeetje. Hoe oud is hij worden? 70. 70 hier. Dat is goed, ja. Het staat 2-0 al voor hun. Ja, maar dit doen we vaker, hè? Nee! En dat is zeker Ja, nee, maar... Het is echt de eerste keer. Nou ja, maar we gaan naar vraag 12. Ja. Vraag 2. Die stel ik weer onder Fralje. En die vraag 12, dat is dus een muziekfragment. Nou, mag ik even de computer erbij zetten. Ik hoop dat het kwartiertje in de uitzending al goed komt. Het wordt hartstikke fout. Ja. Een instrumentatie en ik wil weten waar het is. En ik wil de titel en artiest inspelen terug uw huisband. Zes maar. 2, 1. Baby, when you go, maar ik weet... Nee. Naampje die... Weet je, Gaatse wist hoe om. Ik weet de artiest net. Ja, Nee. Wendel. Ik weet alleen de titel. When the lights go out. Maar. Nee, dat is hem echt net. Het wie Well, let's go Dua- on. het wie Dua Lipa met inderdaad Be The One. Dat wie hem. Dat wie hem dus. Nog steeds 2-0 voor Gaatse en Co. Maar Gaatse en Jaap, je kreeg ik nog je eigen fragment. Ik hoop dan weer de titel en artiest. Sexy als ik dans. Van? Wat is het nou voor makkelijk? Ja, dat is goed inderdaad. Ja, ik ken er ook niks zoals vandaan. Ja, nee, dat klopt inderdaad helemaal. Ja. Hier is een lichtelijke voorkeur, dus Ja. Nou, hij mag bepalen wat won had, dus dat scheelt. Hè? Oh nee, sorry, waar het beginnen moest. Dat is het examen. Dan de laatste vraag. Ja, die kennen al voortdurend de beslissing meidje natuurlijk. Dit is de lijst. Oftewel, vraag 3. Aan een weekend want er ergens in Noord-Friesland een nieuwe vierleerbaan openen. En de vraag is, in welk dorp wie dat? Is voor de vrouw. Kom op. We hebben in Mali gezeten, hè Hans? Ja, En? Boetenpost. Boetenpost, het is gebeurd. 3-0. Het is klaar. Applaus hoor voor de En de uitzending is er echt voorbij. Mike, bedankt je voor het meedoen. Dit was Zomerradio. Na je weekend dan doen we het weer. En graag tot dan. Tada. Doei doei! Verrassend dichtbij. RTV NOF. De streekomroep voor Noordoost-Friesland.